Marius alla, guten Tag alla. Deze maand is voor een meiskraak te derg, van de eerste laatste dag van januari 2024. En hadden nu al 2 weken niet met eten geklaard. Vandaar wil ik met eten klaar en dit wordt met Freshtik zijn. Vandaar wil we mal Freshtik maken. Ik wil 3 soorten. Sandwiches, of lunches, of wat immer je dat wordt namen. We willen het hier dan Schtrucklaunt Sandwiches namen. So, ik wil 3 stukken maken, maar vandaar wordt plus 1. Ik zijn hier 3 deel. Ik wil vandaar 1 maken. En morgen 1. En vrijdag 1. So, als ik wil in Holland 1 dag opeten. Ik wil bloos ter sterken vast, zoals we maar eten doen. En man, nu wil ik weten wat voor alles brokken toe. En weet je wat, wanneer je wel een montie kijken, wat er zeer teachbaar is, dat je dat is alle toedrehen, alles wat je er maakt. Hij dat alle rechts doen, dat naast zich mise en place. De Franzosen, Franceses, de cocineros, de chefs die zijn, maar nu heb ik mijn mise en place. Dat mijn ik hier alles op een stederij zum eten maken. Anders raam en dan zeg ramen, zeg zout en peper en dit en dat en ja en dan verzint dat er hier wat er heeft, wil wat er wil maken. Dus dit merkt je, check je nu in de zaak, merkt je dat er alles smaak rijdt, dan ga je dat door. En dat beschrijft veel dollar. Blijf een beetje achter, dan dat organisiert, dan schwapt het zeer fijn. Zo, we moeten even dat schaffen. Ik wil het hier nu alle reinstellen en ik wil weten wat we er maken te brokken. En dan willen we afhangen. Van het eerste waar we dat spaakbrood. Wie wil nog spaakbrokken? Dat wordt nu het eerste brood. Hier heeft het spaakjebrood. Wow, dit dan op dat het smaak klik blijft. Oh, check hem al. Nu hebben we dat smaak rustjebrood, waar dat alles is staat. Ik heb ons dat na het lusje snijden, afvrieren, hebben we de eerste tijd rijden, opwarmen en dan staat rijden. Ik wil het niet jedes Mal broden. Blows perfect. Oké, dan check hem al wat we van der wel brokken zum Freshtik Sandwiches Sandwiches maken. Hier hebben we salat, lettuce. Hier hebben we cilantro. Worden daar een beetje fijn snijden gemaakt. Hier hebben we een bakkeljan, een tomato. Hier hebben we een roodblijven sippel. Maar dan gaan we een andere purple onion. If you don't have it, you use a white onion. Hier hebben we peperschouten, een rode gele, een bruine en een roodgele. Chili marron, dat noemt zich bell peppers. En hier hebben we nog een jalapeño. En daar hebben we dan nog een avocado. Wer het te maken wel goed, maar niet een brokje op niet. En hier hebben we dan gekofte brood. Hier hebben we sneden brood, hebben we stoei gekocht. En waar je dat niet aan, dan, waar je bultje thuis hebt, merkt je sneden en brokje dood. En hier hebben we witte kaas, dat noemt zich mozzarella. Want die anderen kaas hebben brokje dood. En hier hebben we zout en peper. En hier hebben we nog zo'n kaas wat ze klaps naar doen. Slices of cheese. En hier hebben we dan vlees. We hebben hier dan wat ze aan gamon of schinkenvlees. We hebben hier 3 soorten. En die kan zo'n vlees brokken als je wil. Heinavlees, rührkwars, wat immer je hebt. En hier hebben we dan onze eier. Nu willen we afhangen. Oké, hier hebben we 3 gesleurde eier. 3 beaten eggs. Hier hebben we de peperschoten. The peppers all cut up. Cilantro. En purple onion. Zo'n blauwblijven sippel. Dat is je zout. En met peper. En dan dat tegen hier. En dan is dat right ons sandwich maken. Daar, kijk maar. Zeer schijn. Wow, nu kijk maar, nu hebben we dat Isa hier smaak uit. We hebben een klein beetje butter opgeperselt oder schmurts. En nu willen we onze gesleurde eier maar alle drinks te maken. Dat is gezien, ja. Ho, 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 ho. Kijk maar daar. En dan wat we doen, dan nemen we onze brood. Dat we dat dus staat. Knip het aan dokken en dan wat we dan doen is dan drijven we in arm. Check hem al. Dat je een beetje ziet, een beetje eer gaan. Door. Kraak zo. Nu wordt het zo lang lopen, maar dat wingen zo meer je brood is. En dan wordt het omdraaien. Nu kijk hem al. Nu houden we het hier voor een minuut of 2.
Nu gaan we dat aandraaien, check hem al. Wow. Nu, weet je wat we aan doen? Dan nemen we het eerste. Dat we door om beide zijden scheißen ab. Sonst scheißt je dan wel. Die gaan van der zo'n stit, wat ze gewoonlijk hebben klapsnap doen. En dan wollen we hier nog twee verschiedenste soorten Fleisch ab. Dit wordt een beetje zuier, scheiner lunch gegeven. Ja, check hem mal. En dan wollen we nog ons spaakje ab. Wat we eerst recht gebroed hadden. Ja. Nu werden we den Sandwich ganz fertig machen. Hier haben wir noch ein bisschen Purple Onions und da bleiben wir sippeln. Und da wollen wir noch ein klein bisschen Bacalhau über. Und dann noch Salat. Von der te Freshtik glaube ich waar we een zeer Sandwich gaan. Nu gaan we den omdraaien en terugkloppen. En daar willen we opdaschen. Doe, kijk hem al. Wat geloof je? Ik geloof dat wordt. Van der schijnt het Freshtik geven. Doe, kijk hem al. Nu wil ik je dat nog wijzen. Dit is een vaterlunch. En ik geloof dat wordt ook zeer gezond zijn. Ik wil den voor jullie van der niet eten. Ik wil maar den laatste, vielleicht übermorgen. Ik merk 3 Stück. So, das wordt van der gewas das. Ich hab jullie interessiert dort. Wollte noch einmal von dich beweisen. Nu wil ik jullie nog van dich beweisen. Wat leef je? Ich hab je merken dat ook. En loop me weten. Nu willen we eten. Ich hatte für jeden den Avocado zu sein, was wir machen wollen, so hier haben wir den dann. Yes, Marius Mulvara, buenos dias. Ich habe ja von den sehr schönen Tag, von der ist die 1. Februar 2024. Und von der werden wir Frühstück machen. Gestern mir für einen Sandwich. Und von der wird den anderen, und dann Marius vielleicht den dritten noch, muss sein. Wobei immer haben, ich will wissen, was wir zu brauchen. Das sei sozial ist, was wir gestern brauchen. Ich will bis wissen, how die Peper schon hier alle heil lag. Wo dann wird sie fein schneiden und how die reibt von der auch für morgen. Da ist es sein kann, how die Peper schauten. Wo die alle derchen auch fein schneiden, schmack fein schneiden. Na sind die reit. Nu werden wir Frühstück machen. En weet je nog dat spaak dat we gisteren rijstbroden? Nu hebben we ons dat een kleine beetje gesneden gestart. Dus ik zie dan hij dat een lusje span in de vriezer. Daar je pas opgeven. Hij dat immer uit. Oké, hier hebben we nog 3 soorten worst. Hier hebben we salami en bologna, chimex. Mortadella, en hier hebben we nog wat ze namen her, maar dat gamon, schinkenfleisch, ons dort en zeer kleine bieden geschnitten, dan werden we dat ook maken. En die kan zo'n vlees brokken wat je wil, en je hebt eens onder hand, eens te zijn die schinkenfleisch, dan doe je heinenfleisch of kuhenfleisch, whatever, ja, dat is dat. Het nächste way in wijzen wat we dan doen, dan hebben we hier 2 sneden gekocht brood. En ik had het al proef, dan neem je een kuffel, wat kleiner is als de snede, en dan doe je hier zo dit op. En dan doe je een pommelbit dit aan 3. En dan ga je dat, kijk hem, hier krijg je zo. Wat hebben we ook al gedaan, kijk. En deze kool is niet waschmieten, die wil nog brokken, krijg je start. Vind je een kuffel, wat kleiner is als de snede. En dan doe je een lach uit. En dan wordt je in het wezen, wat je dan nu merken. Oké, dan hebben we het hier. Hier hebben we 3 eieren, waar we die sloen. Dat is dit. Ik vreet niet waarom dat na een eier sloen. Maar anyway, die fijn maken. Dan doen we dat vlees te maken. Wat immer vlees je dan aan. En hier doen we cilantro, weer cilantro ligt. En spaak, bacon.
tocino. En dan hier zeppelen, weer een zeppelen leg. Dat zijn, ja, dat hand eigenlijk hier, tik hem zo start. En ik zo, dit wordt vanaf voor 2 sandwiches geven. En we hebben hier dan een klein pepermaak, even wieder entleiben. Ein bisschen Salz, nicht zu viel, kann immer nur salzen. So, dann riechen wir das schmeckt durch. So, sieh, dann ist das rein. So einfach war das. Oder gestern sieht mise en place. Weil das alle rein haben, töppriert die dann nicht sehr lang. So, krass ist das. Nu werden wir oven abhärten und dann Sandwiches machen. Okay, wir haben hier noch mehr verjährt. Diese Peperschoten hier nähern. Wo wir noch was Peperschoten ist dort nähern. En dan dat van daar hier, en dan van daar waar we dan button cheese. Dat naast ik marble cheese, je kan witte cheese, rode green cheese, whatever cheese. Ja, ik daar 2 lepels vol een beetje aan. Dat van daar hier en door, nu kijk je maar. Wow. Oké, dat is nu uit ons lunchje zitten met. Zeer fijn. Woehoe. Oké, dan is het nu tijd een sandwich maken. Nu hebben we de pan hier uit van ongeveer 300 graden. Wo du ein klein bisschen was absprayen, weil wir haben da die Butter abpenselen, aber wir haben hier nicht Butter, wo wir ein bisschen Spray, richtig gern ohne Schmutz, bis ein kleines schmutzig mehr. So, und dann der Brot war auch von euch ein bisschen. Und dann wo wir das hier so starten ab. Krass so. Und da weiß ich was. Da werden wir das Scheine danach haben. So. Kijk zo, nu wordt er een stukje broden loten, niet te schrikkelijk 4 tot 4. En dan wordt het zo meer mes goed en dan wordt je weten wat we dan worden doen. En weet je wat de halve deed is, wanneer we doen een beetje groep en dagsel even doen, dan bakt dat veel beter gewoon sterk. Oké, nu heb ik hier een paar minuten van gebakt. En nu gaan we dit nemen. En dan gaan we dat hier een klein beetje aandoen door ze staat. Door, kijk dan. En dan gaan we dat hier nog. Weet je wat je, en dan hier gaan we nog, door hem schoon, ook nog alweer een klein beetje nog. Die gaan we dat zal ook rondom alweer fijn. Door. En dan weet je wat, en dan gaan we helemaal omdraaien. Check hem al. Woehoe! Dan doen we het klein beetje optrekken. Zo. En dan nog eenmaal een paar minuten gestart. Dan stijl ons eruit. Zie, zo einfach erst dat. Oké, nu gelijk ik dat score. Nu gaan we hem omdraaien. Check hem al, nu kijk niet moet zijn hoe dat runde color weer. We laten deze score. En dan gaan we de nächste, dan weet je waar je in de herd merkt, dan doe je dat in de ploot nemen en dan bakken, diep het warm houden. Wat je voor de ganze familie schon uitgemerkt en daar eet je Freshtik. Oké, hier staan ons Freshtik. Met een sandwich, dat wat we van brood gemaakt hadden. Daar hebben we met avocado, met zeppelen en bacon en met salut. En hier hebben we dan den lunch, den sandwich. Klar, wat van der sehr schön schmecken. En die mochten vielleicht fragen, wieso schmeckt das nicht für uns? Weißt du, da sind drei verschiedenste Sandwiches, was ich will merken, das Video wird bloß viel zu lang werden. Dann kann ich das nicht fan handstellen. Aber ja, das wird dann nicht aus. Ich hab die merken das auch. Und lass mir weiter, was geschmeckt hat. Hoi! Da hebben we van helemaal van de eerste vrijdag, de derde dag, wat we dan een sandwich maken. Zo, nu gaan we afhangen. We hebben hier alles wat we daarna mise en place. Wat ik dort meint is, we hebben hier nu alle rijden. Daar hebben we niet ram en zeggen, wo zit er, wo staat er, wo staan. Wat hebben we aan? Hier hebben we 2 geslauwde eieren, waar we 2 eieren, waar we een beetje sloen. En dan, waar we hier klein beetje kaas nemen. En een beetje spark, bacon. Peperschoten wat we gestern hadden 2 geschnitten. Bell peppers, jalapeños. Gewoon een beetje peperschoten. En een beetje zeppelen. En dan een beetje vlees, alle soorten. Dus schinkenvlees en vars en alle soorten verschillende soorten vlees. Gamon. En die kan je dan zo'n vlees die dan ja gaat. Ja. Dan een klein beetje cilantro.
Weer het ligt en een klein beetje zout. Met peper. Nu werden het fijn hier. En dan wil ik je wijzen waar we van der worden een sandwich maken van der worden met tortillas. En er staat met brood. Dat zei je datzelfde wat er naam gaat. Kijk hem al, hier. Nu hebben we een linkse pan gevangen. Die heeft den handel aan de linker zijde. Schau veel beter nu. Rechts en links. Bij hem gaan. Nu hebben we de pan uit waar we hier een klein beetje aanspreken. En wij dat niet gaan, dan doet je er een klein beetje butter nemen. Schau dat. En dan nemen we dit eieren wat we hier hadden. En dan willen we dat hier in de pan nemen. Gaan uitspreiden, zo staat. Dit wordt een beetje dikker sandwich geven. Kijk, zo staat. Kijk, hij dat kan zijn. Nu wordt dat van een halve minuut tot een minuut staat lopen. En dan wordt je wijzen wat er dan komt. En waar je gaan, dan doe je door een beetje daksel op. En bakt het op een beetje, ja. Well, nu vangt het aan een beetje goed te worden. En dan nemen we de tortillas en leggen we die zo starten op. Kijk zo. En dan doen we een klein beetje bespreken. Gewoon wijzen we zo. Nu hebben we de smaak rechtsparen. Zoals je zien kan, ik ga het daksel weer boven. Dan bakt het, blijft de hitte bij. Bakt het veel beter. En nu is het tijd om de armen omdraaien. Waar is het staat? Dan slijden we er door neer, dan krijg je de start. Zie? En dan worden we hier nog helemaal een klein beetje kaas. En dan worden we den even kloppen, de start. Oh, die is een beetje aan de vaterzijde. Dat is een down. Waar we den staat aan beide zijden nog een minuut of zo. En dan is hij fertig. Oh, kijk hem al. Zeer schijn. Ja, nu wordt hij nog eenmaal een halve minuut, 1 minuut te starten. En de andere ziet ook nog. Dan is hij eruit. Hier bakken we ons nog een paar jalapeños te Freshtik. Oké, dan willen we de nächste sandwich uitmaken. Hier hebben we de tortillas. Waar die weer een beetje bepenselen met butter, een beetje bespreken. Zo staat. Wollen we hier wijzen. Zo, einmal aan. En dan hebben we hier gekerkte eier. En hier hebben we verschillende soorten vlees. Het eerste wat we worden doen is door hier een beetje zo'n kaas. Dat is wat zo'n kaas wat ze beklopsen op doen. En dan hebben we eerst tussen een beetje vlees. Dus de staat, ham, dus schinkenvlees en wars, wat immer vlees gehad. En dan wat we dan doen, is dan nemen we de gekerkte eier. Dat zal schaffen door een beetje staat. De kullers van de gekerkte eier hebben een beetje een kullers gesneden zo. En dan steht je broden eier. En ze gleich gekerkte eier. Dat is je dan ook fijn. Dan worden we nog bij hier een beetje spijten aan vliegen. Ja. En dan hier nog wel een beetje kaas even. Kijk, ze staat. En dan wollen wir noch ein bisschen Käse sein, aber man kann nicht zu viel Käse haben, weil ich weiß nicht, was ich, was schmeckt die Box, aber dort wird schmeckt, dort kriegst du es dort. Und weißt du was? Da machen wir einfach noch ein bisschen Zippeln bei, klein bisschen Zippeln. Und dann, ja, da haben wir noch ein bisschen, weißt du, das ist ein bisschen so ein Frühstück immer, was ich kann, alle Sorten bei, was du sehr schön schmecken. Weißt du, was noch sehr schön schmecken? Da ein bisschen Avocado bei, check dir mal. Da war noch ein bisschen Avocado bei. Dort wird man den Käse allemal schmelzen. Pape. Ja. Nu werden wir den nicht mit abwarmen, dort wird den Geschmack top leiden, da wird ich wissen, was das ist. Oh, wir wollen von der Buffet an vom Frühstück. Okay, da werden wir morgen hier mal leiden. Ja, nu dat daksel hier even van een minuut, 2 en dan gaan we den topline, wat de tortillas en fan opgedeft. Weet je, ik heb dit met tortillas metgebracht, wat van broodmeel gemaakt is, en die brengen nur leicht 2. Wieder Hans, wo we witte tortillas broken. Je kan ook geen tortillas broken, want je wel. Ergens wat. Nou, zet wel, nu hebben we de smaak aangevallen. Nu wordt dat kroepje hier op, en dan nog een beetje zaag bakken, dat het Käse alle fan versmelten heeft. En dat lijkt wel een Frühstück eten. Wow, wir setzen unser
Sandwiches zijn rijdt. Nu willen we opdassen. Nu wil ik jullie mal wezen. Nu hebben we deze met de gekerkte eier. Check het mal. Oh, ja. Dit is je dan die met de andere eier. Daar. Check het mal. Hoe fijn die thuis versmalten is. Oké, nu willen we opdassen. Wauw, ik hoop je interesseert dat. Nu wil ik jullie de Freshtik wezen. Beetje bakkeljan, salut, zeppelen, de 2 jalapeños geruischt. En hier hebben we de Sandwiches, Schtrucklaunt, Freshtik Sandwiches. Nu willen we eten. Oké. Met al deze Freshtik Sandwiches hebben we die 3 jaar met geklaard. Met weg daar aan vrijdag. Klaar dat het een beetje was. En ik wil wat zeggen, ik ben voor jullie alle dankbaar. Had nog een stukje gegeten gemerkt en nu hebben we dat. En ik heb het van jou gelegd met deze video. Ik hoop je gelijk dat je geïnteresseerd had. En ik zeg God wat dank dat ik vanmorgen wat zijn opgewacht. En dankbaar voor deze maaltijd, dankbaar voor jullie alle. Dankbaar voor mijn albine vrienden. En we hebben God doen en zo leven als God het gefällt. Dankzij. En nu willen we eten. Ik heb hier een zeer fijn koffieglas van mijn vriend van Mexico. Ik wil zeggen, dat is Don David. Dat is alles wat ik wil zeggen. Oh, en dan de schöne koffie van Mexico. Dat is een hele grandma wat door koffie verkauft. Den kan je vielleicht al. Morningside like naast ik den koffie door. Dat is zeer schöne koffie. En we gaan nu willen we dit smaken. Het eerste waar we, dit wat ik naar Mamma Mia, nu wil ik zeggen, had er al een stukje niet geproefd. Ja, Mamma Mia, dat schrikt bloß nog een, bloß nog een. Wow, Mamma Mia, dat is krak wat de dokter besteld had. En dan hebben we hier nog 2 ruiste jalapeños, gelijk wat we die ook nog eten. Nu waar we onze bakkeljan hier een klein beetje zout met grove zout, een klein beetje met peper. En ik geloof dat zijn we rijden. Nu werden we het smaken. Dit hebben we hier van gekerkte eier gemerkt. Zeer fijn, zeer fijn. Zijn er wat niet gebroedene eier liggen, maar ik leg gekerkte eier en doe het zo sterk. Zeer fijn. En du goed thuis maakt, waar je thuis liggen, zo'n thuis hier aan liggen. Dat is bloß wunderschön. En dit als je dan van het andere gesleurde eier. Nou, Mamma Mia moet je dan nog opgemerkt. Oh. En we gaan, ik hoop die gelijk dat geïnteresseerd op. En wat je dit als zo'n maaltijd, want jullie kennen dat goed vielleicht interessieren, die zin und vanmiddag moeten zo'n stuk merken. Vanavond moet je bij hem Altenheim eten merken. Daar zaten we alle aan groten dansen aan de residenz. Die helpen de alle een der peperschoten versnijden, zeppelen en whatever. Die doen alle de helpen door. Ik zei dat we niet goed hebben, dan de familie moet opbrengen. Einer kan dit, der dort, der Jan versnijden, dat is het ligt dit, dit ligt dort. Dat is de andere sauertjes wat ik niet weet met de brood snijden. Kijk, dat zult maken geweldig. Ik zei dat we nog een beetje vrede brengen. Er zei namelijk dus niets beter om familie en mensen opbrengen als de maaltijd. Proef dat maar. Maar kan je het zeggen?